dit filmpje gaan we u laten zien hoe u een Anderson connector op de draad gaat monteren. U neemt eerst de draad, die stript u 1 centimeter. U kan hem op 2 manieren op de draad zetten. En dat is of met een perskabelschoentang, zoals we in eerste instantie gaan laten zien. Solderen is ook een manier om ze eraan te zetten. Dus we strippen eerst weer de eerste centimeter van de draad. Dan gaan we dat stuk eerst even vertinnen. Vul de connector grotendeels met soldeermateriaal. Zorg dat het goed warm is. Als het geheel goed warm is, druk je hem er helemaal in. Even vasthouden, af laten koelen totdat hij goed vast zit. Kijk bij de montage altijd even goed naar de plus en de min en waar het haakje van de connector zit, zodat hij er goed in vast komt. Dan druk je de stekker over het connectortje heen en goed aandrukken tot hij eromheen valt. En vervolgens zit hij zo in de connector. Leg mijn beide draden erin. En doet u dat aan de andere kant ook. En dan heeft u een zeer goede connectie.